Meneer Glas, joh, hij uit van Hoezes. Ja. Ja, en eigenlijk al voor het tweede jaar. Ja, prachtig mooi. Vorig jaar heeft hij 2 keer gelegd, zeg maar. En op een gegeven ogenblik, ja, zagen we dit jaar weer wat beweging daar bij het wc-raampje. We zeiden, zal hij weer een nestje bouwen? En inderdaad, weer een nestje daar. Ja, heel mooi. Dus we hopen dat hij weer 2 keer legt. Ja. Het is een nogal opmerkelijk plak. Ben je zo stil in de hoes? Dat zou je wel zeggen, hè? Nou, dat is ook zo. Ja, ja, ik ben heel rustig, om huis eigenlijk ook wel. We maken hier binnen ook niet zoveel lawaai, dus nee, ik denk dat dat reuze meevalt. Of dat de aanleiding is, weet ik niet, maar ja, het zou kunnen. Ik zei, het is nogal een opmerkelijk plak, want het is bij het Ruud van het Huske. Ja. Ben je nou heel voorzichtig met troospion? Het is niet zo dat we zeggen van we sparen alles op en nee hoor. Nee, dat gaat gewoon door. Nee, en daar trekt zo'n merel zich blijkbaar ook helemaal niets van aan hoor. En wat gebeurt er nou op zijn dag? Is het een soort actie bij zijn nest? Nou, eerst nog niet natuurlijk. Dan broedt hij heel veel, hè, de vrouwtjesmerel. En op een gegeven moment komt het mannetje ook in beeld. Dat hebben we net kunnen zien. Hè? Dan komt het mannetje in beeld om ook voedsel te geven aan de jongen. Maar je moet er wel snel bij zijn, want voor je het weet hebben ze het nest verlaten. Hoor. Dat gaat ontzettend snel. Dus ik had ook nog stille hoop dat ze er vandaag op zouden zitten. Maar ik verwacht dat ze er niet eerder dan eind volgende week uitgaan. Ja. En Takom hier ben je weer welkom? Absoluut, absoluut. De komende 10 jaar, nog wel langer ook. Ik vind het echt een prachtig gezicht.